Asje die had ontbijtkoek. Oh! Ik weet het nou. Goed. Dus hier een lunchje in. En dan steken ze die aan. En dan... Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En zoals je me zeggen, het is schitterend mooi waar. Alweer, yes! We treffen het echt heel wat. Hey, vergeet je hem net op te abonneren en een blauwtonk omheen te gaan. En het chill op te downloaden voor die tablet als telefoon. Dan mis je hem heel dan niks van u zo'n mooie vakantie in Friesland. Hey jongens, zat ik zei vakantie in Friesland. Ik bedoel, je hoeft net 4 foto's, het is nou echt nog schitterend mooi waar. En we zijn gewoon in ons eigen landje en maar te zien hoe volle mensen warmer binnen op het wetter. Check, al je asielwoordjes. En wij hebben dus al heel wat plakjes chillen hier in Friesland. En wij zijn dus met de boot, maar ik al hast ook geen boot. Dan kist natuurlijk ook wel met de auto naar deze plakjes staan. Of naar Staren bedoel ik nog met de trein met de jeugd. En dan kan het er gewoon een dagje uit van meidje. Want het lijkt het nou of mij per se met de boot oorlog heen, maar dat hoeft helemaal net. Ik zou zeggen, pak de auto of de trein als dat kan en ga erheen en plannen een uitje. Want ze leren de plakjes in Friesland echt mooi kennen. Dat is zo mooi. En dan haal je echt een dagje uit. Uw planning voor jou het. Tjibbe bellen correct. Die komt aan met Famke en met Jarelin naar Sleertag. Dan pikken we ze daar op en dan varen we een stukje weer naar de Slettermermaar. En dan gaan we daar even verankeren. Want het is schitterend waken in die benen. Even mooi op subplanken en even zwemmen. En wij moeten zelf even een slagje om de boot en een beetje poetsen. En gewoon even gezellig zitten met Chip. Want het is echt vakantie, net volle poetsen. Hè? Jelke en Zaken ben nog even naar Dwarp om de laatste dingetjes op te halen. Ildo koest en ik weer even zo aan het pingelen. En ja, let is het maar weer starten. Dan maak je er wat moois van. Hey, ren je mee? Toppie! En wat is dit, Jelke? Dit is een oude zagerij. En daar worden daar bij hem uit wetten lutsen. Ja. En binnenin daar zit een hele zaagsleden. Dan is de bij hem in werden en uit de moeder dan draait. Dan draait van binnen alles. Ja. De zaag beweegt en de baan beweegt. Oh, dat is wel leuk, Zaken, hè? Ik heb een keer heen achter de draait. Ja, dat is een goed idee. Maar dat even een keer uitzieken. Hoe dat wanneer en hoe en wat. We zijn nu in Boorts Eind en we varen naar Sleert. In de Sleert? Naar Sleert. Dan varen we over de auto's en de zaken. Meestal rieden we onder de boot terug. Maar nu varen we over de... Rieden we onder de boot? Ja, zo. Ja, de auto. maar de auto rieden we... Ja, hallo, ik zei het goed, Jelke, ik zei het goed. En wat doen we dan altijd? Dat we eronder terug gaan. En dan zei hij... Hoe nou net? Nou, met hun dat die eronder terug rieden, hé. Hoe wie nou net dat dan? Ik ben nog een valtje. Hier een valtje. Oeh, dat is een Slettermermaar al, denk ik. Ja. Ik ben al bijna bij de Slettermermaar. Ja, ik wil gaan. Nou, eerst al met Chip op hebben, hè. En Famke en Jara. En dan gaan we daarna weer waarom naar de Slettermermaar en gaan we daar even ankeren. Zullen we even zien dat al met Chip er al aankomt? Hier is al ergens in de buurt. Hij is juist hem al. Nee. Hij is maar omdat je hem aan de bel hier. Kijk, is voetbal hier. Ik mooi misschien. Het is voetbal hier. Ja. Je bent in de scootjes. Nee, die met Die parkeerterrein had dan zien we de autobel zitten. Ja, maar zien we het zo En binnen. wie de zielbol. Ja, ze bij de scootjes uit, die heb ik het zo. En die lezen daar voor hoor. Zie je dat? Die lezen alle scootjes. Dit is de gast. Alleen naar die? de rest hebben. Voor die blauwe boord. Tje. Jezus, is het echt... Tjus al zaken? Nee, ik zus zelf nog net. Dus ik ben druk aan het filmen. Koek, koek. Jara! Jere! Op de boot! Jara, je boven! Famke! Oh. Van Jara. Zo krijg koek. Zie je het weer mooi even stijgen? Dan kan ik het makkelijk zelf aankomen. Oh, Tjibbe, we hebben krijgen wien, daar wie een mooie stijger, die weer handig.
handig, want die wil lekker heen. Ik koek zelf mooi van aankomen. Ja. Hallo Jara Lynn. Is het druk? Wat leuk. Yes, yes, yes. Doe lekker. Ja, nee, Bikini jongen. Kunnen we helemaal zwemmen? Hoi Famke. Is het druk? nee, van oomtje hebben, hoor. Dat heel zo. IJsje. Wat ben je mooi aan het zwemmen mee? Hilde, waar strek graag in? Waar strek ze graag in? Ja, helemaal kind nog net, hè? Ja, nee, het is net eerlijk. Jongens, wat ben we heerlijk voor. Mooi op slaap met maat. Daar zit hij. Zagen. We hadden heerlijk zwom, lekker in water jumped. We hebben nu weer wat aandroegen en omkleed. De bandjes zullen even een spultje doen. Wat gaan we doen? Krokeloco. Kroco-loco. Remy, Ja? wil mij eens helpen? Wat moet er gebeuren, Ik jongen? wil die kaartjes even jou zetten. Zulke kaartjes even. Je moet al je oerdenkop laten lezen, hè? Maar net weten wat erop staat. Oerdenkop, ja. Kun je me helpen? Maar dan moet jij al wat hierop Maar steken. dan doen we een beetje husselen. Hussel, hussel, hussel. Het Die wel leuk in het water, hè? Het maakt dit hoesten. Ja, en ik krijg nog een keer zwom, hè? Ik kijk. Ja, doe ik. Ja, maar en wat eerst doen? Een koppel van Salto. een salto van de subplank al, hè? Dat is echt super stoer. En ja, en ik die een heel tijd op qua een beetje draaiwiebelen. Een bommetje. Dus dat is weer wel leuk. En dan met Chibbe die hele hege bommetje, hè? Ja, van al de boot. Van de boot. En we lezen nou nog voor Anke, maar we gaan naar zijn richting Sleertje. En dan we daar een... Dat is super dichtbij. ja, ben mooi erbij. Krijg ik al. Ja, gaan we gaan oppikken, hè? Oké, ja dan Nou, ik. mooi spultje dan, jongens. Baby, welke zoek ga ik ben beginnen? Alles. Alles is goed. Nou ja, dat is mooi. Een krab. Aha. Hallo, hè? Ja, maar ja. Meestal die van de zaken oppakken. No way. Oh. No way. Oh. Je moet niet. Alle dieren wat hangen hier mooi. Ah, goeiemiddag. En hij rij. En geen oog verlegen. Oké. Is toch lekker slip, Famke? Oh, de slip is nog stiekem. Moet ik daar zitten? Moet ik daar zitten? Nee? Of wil Famke daar zitten? Oh, ik was toen daar mooi het zitten. Ja, mooi. Oh, jullie hadden ontbijtkoek. Oh. We gaan lekker ijsko halen. En we zijn al onderwijs. Wat ben je nou, Jara? Wie sleet? Wie sleert of wie sleert? Inseleerd. Oké. Tommy. Hoi. Mag ik een filmpje? Ja. Nee. Mag ik een filmpje? Oké. Ik wil lekker ijsje halen. Oké. Filmpje? Ja, maar jongens. Nee, het is een filmpje. Oh, dat gaat niet. Ik zit ook in de moelen. Nou ja, dan is dat echt gelijk. Ja. Maar dit is dus een kanon, daar zitten ze dus alle keer dat de IFK's er is, dan zitten ze nog een kogel voor. Een piepskoen kogel is dat dan. Ja, de kanaal is nog wel heel goed. Ja. Dus dat is nog steeds. Nou ja, de IFK's gaat dit hier naar terug, maar alles wel.
Ja, Maar het is wel mooi in ieder dat geval. grut niet in, hè? En de zaals die dapper hoor. Dan moeten we je volgend jaar net wel eens wat er dan terug is. Nee, half juist door, dan kun je wat zien. Ja, Hij Dat die is er echt dus wel leuk. net voor. Zie, dan doen ze hier een lont in, dan doen ze eerst zo. Dan doen ze er al die kroet in. En dan stampen ze dat om, een hele grote stakken. En dan doen ze er een grote bal in, die rollen dan helemaal eronder, zie je een kroet aan. Dan doen ze hier een lontje in. En dan steken ze die aan. En dan. En dat lont daarvoor is, dan zit de kroet er onderin en dat ontploft. En dan zie je de bal voor. Dan lijkt... Zo werkt het. Ik denk dat al die bal niet te doen hebben, nog niet bij te lezen. Dat denk ik. Ik denk dat de meesten niet buiten lezen. ja. Ja. Ik denk dat ze de meeste sasketten en. Ik denk dat ze de meesten daar in de skaten Ja, gaan. op de vijandelijke skate. Maar ik denk net dat ze heel vaak broek gaan. Niet echt. Hoi. Hier om je ook even uit lijn hoe de... Ja? Nou, dat is wel mooi. Nou jongens, we gaan hier een hele dag op het Wetterhoorn. Hebben we er mij Jara en Famke. En we gaan ook nog even allemaal lekker IJsko. een lekkere ijsko. En dan gaan de Chibbe en de bandjes weer naar Goersta. Ik zou zeggen, vond dit een leuke vlog. Abonneer je. En zet hem. Blauw toen kom heen. En via het net. De chill te downloaden van tablet of stilstaan. En ten naar je chitsvlag. Hey hoi. Oh, dit is zo cute. Jara. Ja, dan moest ik die hult dicht bij de bres steken. Te leuk om je net nog even dit zien te laten.